Over mij zit Pieter Plantinga, geboren en getogen. Ook op Stroobos en Peter. Ja, klopt. Hè? Daar kennen we elkaar nog van Zeker. heel vroeger. Maar dan was we nou in Lutje Gast. Ja, dat klopt ook. En toen zei ze van, ik praat wel Nederlands. Nou ja, dat vind ik eigenlijk ook wel, dat vind ik prima hoor. Maar als het goed vindt, dan praat ik gewoon Stroobos. Je kunt wel één zin proberen natuurlijk. Hè? Ja, dan is het wel leuk om dat even als kwijt. introductie te hebben. Maar ja, tegenwoordig, als je over de grens gaat, dan moet je ook weer andere talen spreken. Dus, maar dit is wel radio, hè? We hebben geen ondertitels hier. Hè? Dat snap je wel. Nou, maar ik denk dat de mensen tussen die geen Fries kennen, dat die beter de Stroobos verstaan als het Fries. Dus, en ik ben een deskundige. Ja. Dat doe ik ook echt wel. Nee, maar Pieter, docist hier voor Stichting Pieculaan Surhusterveen. Ja. En eigenlijk in de volksmond kennen wij dat als de kringloop van Surhusterveen. Ja. Maar dat omvat zoveel meer dan dat. Kerst een beetje uitleggen wat Stichting Pieculaan in Surhusterveen een beetje inhoudt. Ja, zeker. Heel graag. Hey, superleuk dat ik hier nou even mag komen. Dat als eerste. Het is mooi dat ik dat even iets mag vertellen. Ik onderbreek je even, maar door heeft een suikerballen metgenomen voor ons. Een suikerbrood. Ja, dat is ook wel Fries eigenlijk. Hè? Dus ja, eigenlijk wel. Dus, het is wel door de Groningse bakker gemaakt. Dus ik weet niet of dat nou weer een verschil maakt. Maar dat is een typische grensgeval. Maar dankjewel voor de suikerballen. Want toen zei ik, die kinderen ben bezig met, of die zit niet World Service. Ja, die gaan naar World Service met een aantal projecten naar Zambia en Ecuador. En de oudste die gaat nog een jaartje later met en dan zijn ze met allerlei acties bezig. Ook op vrijwillige basis. En dat denk ik, dat is ook wel een mooi bruggetje. En als je kijkt naar Pieculaan. Precies. Daar ben ik sinds een jaar een beetje bij betrokken nu. En het is in de volksmond, zoals je zegt, in de omgeving best wel bekend. Hè? Als Pieculaan, waar de kringloopwinkel staat daarbij centraal. Maar het heeft wel een verdere betekenis, want ik moest me er toen ook even in verdiepen, toen ik daarmee in aanraking kwam. Maar dat heeft best wel een lange historie. Want dat is in 1984 al opgericht door Geert Volkerts. Die woonde ook in Surhuisterveen. Ja. Die had dan vroeger ook in Indonesië gediend. En die had het gevoel van, maar ik moet iets terug doen voor die bevolking daar. Dus die is toen deze stichting begonnen om mensen in Indonesië te ondersteunen. Dus ze hebben allerlei projecten in Indonesië die zich richten op het verbeteren van de omstandigheden van mensen die daar in armoede leven. En dat zijn vooral gericht op kinderen. Dus wij sponsoren dan allemaal projecten die zich richten op onderwijs en soms ook op gezondheid en soms ook nog iets op microkrediet, zodat er wat investeringen kunnen worden gedaan in die omgeving. Maar allemaal om het perspectief van die kinderen te kunnen vergroten. En is het dan heel Indonesië of is het een bepaald gebied? Heel Indonesië is best groot. Het is het land waar het vierde grootste land in de wereld. Er wonen 258 miljoen mensen, dus dat is nogal wat. Die kunnen wij niet allemaal helpen. Daarvan helpen wij ongeveer 900 kinderen met een gezinssysteem eromheen op 4 eilanden. Dus dat is op Java het grootste gedeelte, Sumatra en dan ook op Bali en Sulawesi. Dus dat zijn de 4 eilanden waar wij projecten hebben en die wij daar ondersteunen. Nou, en natuurlijk als je hulp verleent aan in dit geval mensen of kinderen uit Indonesië, dan is er natuurlijk geld nodig. In 1984 is het begonnen. Waarschijnlijk nog niet met de kringloopwinkel. Nee. Maar ik kan me zo voorstellen dat de opbrengst van de kringloop, dat een onderdeel is van en niet het geheel. Nee, dat klopt ook. Want er zijn heel veel mensen hier in de provincie, maar door heel Nederland, die gewoon kinderen sponsoren. Dus echt particuliere sponsoren die gewoon geld doneren. Dat kost dan €16 of €20 afhankelijk van de leeftijd. En met dat geldbedrag per maand kunnen die kinderen gewoon onderwijs volgen. En die kunnen dan wat dingen kopen. Soms is er nog wat over voor het gezin, dat ze daar ook wat meer ondersteuning in krijgen. Ja, ik denk zelf nog aan het foster parents plan van vroeger. Dat is wel heel vergelijkbaar. Ja. Bedragen zijn iets lager, omdat wij natuurlijk alleen maar met vrijwilligers ook werken. Dus in die zin is het ook wel een heel mooi concept. Dus het is alleen wel veel kleinschaliger. Hè? Ja. Dus het is, maar wel, ook dat is wel noodzakelijk om die kinderen daar ook te kunnen helpen. Dat we ook die particuliere sponsoren hebben. En daar zijn er ook nooit genoeg van. Want er zijn heel veel kinderen die daar hulp kunnen gebruiken. Wat is die functie en die rol bij Stichting Pieculaan? Mijn rol is de voorzitter van het bestuur. Nou, meteen hoog ingezet. Ja, dat weet ik niet of dat hoog is. Hè? Want we zijn gewoon met 75 vrijwilligers in deze club. En, dat is nogal wat, Dat is best veel eigenlijk, ja. Maar als je een winkel hebt, dan is er ook best wel wat nodig. Hè? Want je bent
bent 6 dagen in de week open. Dus ja, je kunt niet altijd dezelfde mensen die op dezelfde dag aan het werk hebben. Dus je hebt best wel veel mensen nodig om die 6 dagen te kunnen bemensen. En dat is altijd in de middag van 1 tot 5 zijn we geopend. Dus elke dag behalve zondag? Dat is correct. In principe, ja. Maandag en dan in de ochtend dan zijn er heel veel mensen bezig. Die zijn dan bezig met het sorteren van spullen die binnen worden gebracht. Ja. En alles weer de winkel weer netjes en verkoop klaarmaken. Zodat het allemaal weer gereed is. En dat hebben we ook een beetje ingericht met allerlei verschillende onderdelen, verschillende hoeken. Dat ben je wel gewend in een kringloopwinkel. Dan jij komt wel eens in een kringloopwinkel, ja, toch? Nou ja, sterker nog, ik had een gigantische kast in de keuken staan. Ik denk, ja, daar moet ik vanaf. Dus ik bel Stichting Piekelaan in Soestveen. Ja. En een paar dagen later staan er 2 sterke mannen bij mij bij de deur. Die hebben die hele kast eruit even uitgehaald. Maar als het goed is, hebben die nou voor goudgeld verkocht. Nee, maar wij hoeven eigenlijk de winkelkinderen het hele jaar wel dicht. Want ik heb wel begrepen dat dit een enorme die kast is, staat. ik heb hem ook nog gepimpt. Echt waar? Ja, met mooie roze deurknopjes erop. Maar heb je wel een blaadje eraan gedaan, made by Wietske? Nee, ik ben dan ook weer heel bescheiden. Dat ik denk, dat doen de mensen in Rustveen ook niet te weten. Maar het is eigenlijk van, ik vond een hele mooie kast. Maar ten bate van Stichting Piekelaan. Maar dat is heel mooi, hè? Want dat doen heel veel mensen. Maar dat is ook een onderdeel. Hè? We moeten wel goed er binnen krijgen om dit te kunnen verkopen. Want anders, ik zei van, ik heb ook nog een mooie eettafel. Nou ja, die won ze niet hebben, maar die zagen niet zo mooi meer uit. Ik denk, daar word ik nog kritisch naar kijken. Maar dat is wel goed. Nee, maar dat is prima. Ja. Maar ik weet, ik kom uit Achtkarspel natuurlijk. Het is wel echt een begrip, hoor. De kringloopwinkel in Rustveen. Ja, zeker. En ik denk, smoordruk. Ook dat, ja. Dat is super. Hè? En ik vind zo, er zijn heel veel mensen die er enthousiast voor zijn, die zich daarvoor inzetten. Ja. Het levert alle geld wat daar opgebracht wordt. Dat gaat ook allemaal naar Indonesië. Dus eigenlijk die meerwaarde die je hebt. Hè? Ergens heb je doet iets in die samenleving in Nederland, dat er in duurzaamheid gewerkt wordt. Hè? Dat we ook helpen om producten weer een tweede kans te geven. En een derde en een vierde. Maar ook de mensen zelf. Hè? Het is gewoon een heel gezellige club. Ja. Van mensen die daar actief zijn. Nou, als je bij een binnenkomt, er zit nog een paar aan de koffie. Het is daar beren gezellig ook nog. Hoe vaak loopt ze daar zelf om? Nou, ik ben voorzitter van het bestuur, dus er is een commissie die zich helemaal richt op die winkel. Ja. Dus ik kom er niet elke dag. Dat is ook weer niet zo. Hè? Nee. Dus ik kom zo nu en dan even langs om even weer de sfeer te proeven, even met een praatje te maken met de mensen. Maar ik sta niet zelf in de winkel. Dat is ook weer zo gezegd. Dus dat is een heel grote groep die dat dan weer doet. Ja. En dat doe ik dan weer niet. Nou ja, prima. We moeten eigenlijk, Aron... Domas wat zeggen. Nog even, wat ik wil dus zeggen, heeft nog wat op die hart. Heel mooi vinden. Hè? Want we zijn natuurlijk een mooie club mensen. Maar we zien ook wel dat wij ook wel mensen nodig hebben om als vrijwilliger te kunnen optreden bij deze stichting. En dan doe je iets echt goeds voor je medemens in Indonesië. Je doet iets goeds om duurzaamheid te geven. En je kunt ook nog iets voor jezelf betekenen. Dat je zelf meegaat in dat iets heel leuks vandaan kunt halen. En de gezelligheid en je handen uit de mouwen steken. En dat kan een dagdeel zijn in de week. Het kan natuurlijk, mag ook meer, maar het kan ook heel klein. Dus ik zou een oproep doen voor alle mensen die nu luisteren. Die zeggen, ik wil mijn handen wel uit de mouwen steken. En ik wil ook nog iets goeds doen voor deze wereld. Kom eens langs in de winkel of kijk op www.piekeland.nl. Daar heb je een stukje, dat gaat over vacatures. Kijk even, er is heel veel mogelijk. En voor de zomer zijn we vooral op zoek naar kassamedewerkers en mensen die in het transport zitten. Zo om die mooie meubels zoals bij jou en misschien toch nog dat tafeltje, zodat je die dan ook kwijt bent. Nou, meesten thuis zoek je hem naar een leuke invulling van je vrije tijd. En het mes snijdt aan meerdere kanten. Je doet wat goeds voor de wereld. En ook om dingen een tweede kans te geven. En gewoon in een gezellig team aan het werk. Ja. Dat is zo mooi. En dat doen jullie hier, dat merk ik hier. Jullie zijn ook allemaal vrijwillig bezig. Ja. Vrijwilligerswerk geeft ook meerwaarde aan je leven, mensen. Dus ga daar iets voor doen. Luc en ik ben een stuk opknapt sinds wij dit programma presenteren. Ik kwam weer binnen en ik zag jou en ik denk, wow, hoe is dat nou ontstaan? Ja, hoe is dat nou ontstaan? Zo is het. Hey, Pieter Plantinga, hartstikke mooi dat hij hier in de studio kwam. En zo nou en dan willen we best wel eens even horen hoe het gaat. Ik ben van harte bereid om eens van nu en dan hier langs te komen. Hey, prachtig. Bedankt. Dankjewel.